Ja, maar hoop ik. Ja, dat er meer onderwijs komt. Vanuit heel Neder-Saxië komt vandaag een stel jonge kerels te hopen in Zwolle om een stadrondleiding in Platte te volgen. Zo'n kijk moet hem. Als eerste wordt natuurlijk Henkes kunnen. Dan zet elkaar nog nooit in echte truffen. En daarna wordt ze direct serieus. Wat is dit? Dit is een sticker. De sticker gaat naar de website van Rijksoverheid. Oh. Neder-Saxisch. Die zit weer mooi activistisch gang, zou ik zeggen. Mooi. Ja, dit is ook wel nodig. Ja? Vind je dat er wat mee gebeuren? Ja. Geloof je? Ja. Mooi. En dat gaat helpen? Ja, dus zorgt wel voor meer bekendheid over de erkenning en over de sprake. Dus dat is wel mooi. En je hebt vandaag een hele dag nog, dus je gaat alle lantaarnpalen langs. Totdat de stickers op bent. Kijk. En toen was het tijd om onze stadsgids op te zoeken. Onbedacht hopen dat je in de hemel kunnen komen. Maar die priester zegt van ik help nog niet, want je hebt boeken over zwarte magie. Dat was dus over geneeskunde wat de kerken niet begreep. En dan noemden ze hem zwarte magie. Hij zegt, die priester had niet publiekelijk op de grote markt en Deventer verbrand, dan help ik nog. Nou, hij ziet doodsnoods deed hij dat en wonder wel, hij werd beter. En daarom is er in Deventer elk jaar nog de grootste boekenmarkt van Europa. Hey. Vind je het mooi? Ja, ik vind het mooi. Hoop ik dat jullie het ook mooi vinden. Ja, wie ook. Want dat doe ik het voor. Stukken bij betten neemt ze Zwolle in. Tot Gesterboog aan toe. Hey, Suzanne. Hallo, Die zitten vanuit de Veluwe hier vandaag. Ja, bij. klopt. Wat steed u hier vandaan? Nou, wat ik van vandaag metneem is toch wel het contact met de jongeren, de LU uit heel Nederland. En dat we toch, ja, ik werk natuurlijk voor een instituut en daar ben ik ook heel blij met. Maar ik vind het ook mooi om te zien dat we er ook geen instituut, geen provincie nodig hebben om toch met z'n allen ermee bezig te zijn. Met het Neder-Saxisch en hoe we dat kunnen behouden. Kun je het groot met Veluws? Ik hoop het. Want van alle soorten plat is in Nederland is het Veluws toch wel Ja, als je echt kijkt naar het Neder-Saxisch in Nederland, ja, dan staat het Veluws er echt wel het slechts voor. En nou ja, we kunnen er nu nog wat mee doen. Nu zijn er nog mensen die het praten. En ja, als het op de Veluwe niet wordt, dan zeg ik altijd meer, ja, dan is het ook maar een waarschuwing. Om te laten zien van, als je het nou niet doet. Ja, wat er dan gebeurt. Dan gebeurt dit. Ja. Hey Skitty, zit je verenigd? Ja, met Neder-Saxisch kan natuurlijk veel beter, ook vanuit de overheid. En, altijd politiek, hè? Ja, altijd politiek. Ja, daar komen we wel op de oude. Ja, we hebben elkaar sowieso kennenleren op server. Ja, maar meneer hier is half van Hoors. Ja. En buitenlander, exportgrunniger. Ja, we zijn ook beide exportgrunniger. Inderdaad. Wat mij aangaat, ik heb geen plat geleerd als kind. Maar toen ik in het buitenland kom ben, en ik heb een tijdje in het buitenland gestudeerd en ik werk nu in het buitenland, toen is eigenlijk die verbinding met het plat is ontstaan. Dan krijg je opeens dat gevoel dat je wat mist. Ja, krijg zo meteen. Dus, en dan ga je wat opzoeken op het internet. Ik kan je een heel bijzonder soort plat. Ja. Wat is dat? Ik kom uit Friesland. En ik spreek Waardsk. Ja, Waardfries. Ja. En ik ben eigenlijk door het internet in mijn Neder-Saxisch in aanraking gekomen. Ja, doordat het eigenlijk leek als het Fries in van jongens is en er leek het heel op een koor. Hij kijkt heel volle interesse krijgen. Ja, hoe het gebruiken van die taal, maar het wordt steeds minder. En met het Fries is dat eigenlijk volle minder zijn, met het Fries gaat het relatief goed. Maar ik vind het heel belangrijk dat het Neder-Saxisch, dat het daar goed mee gaat. Ik hoop tenminste vloeiend Neder-Saxisch te leren, dat nou 1 of 12 dialecten binnen. Ja. En wie het zelf leren?
Ja, ik vind die variatie niet zo interessant. Maar heb je dan een studie daarvoor gedaan? Of? Nee, ik doe een mbo-studie, dat had mijn milieu te staan net. Dit is gewoon een hobby. Ik heb wel een soort van een cursus Twents geeft. Oh ja. Dit is toen toch zeg, of dit is toen toch gegeven, een cursus Twents? Ja, ik heb een cursus Twents gegeven aan internationaal studenten. Ja. Voor groen is er wel een cursus, beroepscursus Grunners. Ja. Dat bestaat. En heb je die volg? Nee. Maar hoe heb je Grunnings geleerd? Ja, ik heb altijd om je touw gehoord van mijn moeken. Ik kom uit Eindhoven, maar Grunningse moeken, Grunningse familie. En ja, op een zeker punt dacht ik, ja, waarom kan ik het nooit proeven? En nou kan ik het wel proeven. Ja. En heb je dan moeite voor gedaan om dat te leren? Kijk, het is nooit zo natuurlijk voor mij als voor een Grunniger die het altijd van huis uit proeft. Maar ja, dus het kost wel wat moeite. Ik heb ook wel wat, steeds meer leerd. Maar je hebt er toch een gevuil voor als je zoveel om je touw hoort. Maar je woont dan in Eindhoven? Nou, nooit meer. Ik woon in Gouda. Gouda, maar daar hoor je ook geen Grunnings. Nee. Maar hoe hoor je dat bij dan? Via internet, met deze groep. Ja, via de Discord zo. Via de Discord vooral, ja. Het Nederlandse zet volk een stigma. Ja, ik vul dat nooit zo. Want ik heb nooit in Grun woond. Dus daar heeft me ook wel geholpen, denk ik in. Dus voor u is het echt een extra spraak, extra taal. Zeker. Het is heel anders als mijn Nederlands ook. In het Nederlands heb ik een zachte G. Ja, zo wil ik dan ook al zo hebben. Ja, ik weet niet wat ik nou moet zeggen in het Nederlands, maar dat klinkt, dan heb ik een Brabants accent. Dat is echt anders dan mijn Gronings. Ja. Mooi. Kun je wel horen, of nooit? Ja, zeker. Ja. Nou, voor mij klinkt hij gewoon Gronings, dus ik ga niet weer naar Eindhoven komen. Heb je erop geoefend? Nee, dat is altijd natuurlijk West. Dat hoort bij het Grunners. Ja, maar hoop ik dat er meer onderwijs komt. Dat is echt nodig. Het is al mogelijk, hè? Het is nooit meer verboden. Maar ja, het wordt ook nooit doen. Zo'n dag als vandaag geeft hoppen aan het laatste Neerstadse woord nog niet te zeggen is.